zelf, het mooiste gebied ligt net aan de andere kant. Oké. Een beetje apart. Ik vind het gewoon prachtig. Ja, het is echt wel aardig hoor. Estoy con un holandés que se llama Nick. Nick me está dejando mostrar España. Ah, Nick? Ja. Ik ben het rijden, moet opletten. Nick moet opleiden en opletten. Atención a la camino. Tiene que poner atención al camino. Y yo vine a pasar la Pascua donde ellos, así que me está enseñando una parte de España muy hermoso que no conozco. Y estamos por las montañas. Y la mujer de Nick está en su casa. Nee. Maar dat kan wel, toch? Ja, gaan we. Gewoon langer wachten, hè? Ja. Oh, moet ik het voorbeeld geven? Goed. Ja, tuurlijk. Hoe werkt dat? Nou, zo. Oh, moet wel De dop moet wel af, ja, toch? ik ben die al. Ik ben die al de dop eraf, maar deze doe ik probeer ik hem te wel. Ik kan ondertussen iets anders. Maar het gaat wel snel. Nou, deze loopt heel langzaam hoor. Maar... Echt? Gaat snel. Normaal gesproken in de wintertijd, als het veel geregend heeft, dan gaat het sneller. En van waar komt die water eigenlijk? Helemaal boven in de bergen vandaan. Oké. Het zijn gewoon natuurlijke bronnen. Ja, dat is wel leuk hè? Ja. Dat vind je ook in Nederland misschien? Nee, toch? Nee, het water uit de Waddenzee kan beter niet drinken, denk ik. Ik denk dat je hier iets gezonder van wordt. Dat moet er allemaal naast je pissen. Als je zelf niet te lang naar luisteren, moet je zelf ook pissen. Ja. Ja, dan krijg je zin, hè? Ja. Y nos vamos en carretera de arena.
Dat had ik ooit gedaan op Aruba. Dit. Ja, op Aruba kan je offroad, dus. Nou, dit is offroad, ja. Ja, dit Nou, is goed, offroad dit- en geluk. Ja. Ik zeg al, op je fietsje doe je het niet zo gauw. Moet je echt met zo'n ding doen. Ja, je moet het met een goede, met zo'n auto Ja, ja. doen. Oh, wat mooi. Dit soort auto's. Ik zeg al, van boven naar beneden gaat het wel, andersom gaat het niet. Die stenen kan je vergeten. En in de winter als het hard geregend heeft, kan je het helemaal vergeten. Lukt het met deze nog maar net. Je krijgt op een gegeven moment zo klein en glad en niet makkelijk. Val de Lagoa. Sanatorio Ventura. Hospital Feliz. Ja, is er ook nog. Echt mooi. Wauw, prachtig. Wat is dat? Die witte? Het is, ik heb naar binnen hoor. Dus, dat zijn ook de overblijfselen van het lepra-centrum. En er zitten er nog een aantal, ik denk een stuk of 30. Een paar keer per jaar wandel ik er wel eens rond te maken, praatje met die lui. Ze zitten dan zonder neus en zonder... Echt? Ja. Wauw, wat mooi. De laatste lepra geur. Nee, in de kerk. Kan je het als tot hier ongeveer vol. Met hout? De helft, ja. Wauw. Dus zoveel is er doorheen geknald van de winter. Ja, ik zeg dat ik gewoon niet in de kou zitten natuurlijk. No, es solo un minuto incómodo y después tú estás bien. Sí. Yo también, muchísimo. Nou ja, hij staat bij de dierenarts, de boeken zijn de tijgertje. Tijgertje! Maar ik zeg al, ik moet Dit wel is eens, tijgertje, dit is tijgertje. No is Mai. Die van Christina heet Mai. Maaie. En dit is tijgertje met de grote kop. Dikke. Kom. Dikke mooie kat. Kom. Oei, mooi. Groot. Vecht niet met mij. Ja, nee, maar dan ben je me een beetje aan het uitdagen. Dan komt Ja, ik weet het. Het is mijn fout. Dat doe ik ook met die van Christina. Ja, en dan heb je hem op een gegeven moment heb je hem toch. Maar ik speel ook heel hard op met die kat. Als je ziet hoe dat ik ermee overweg ga, dat je denkt, hé, hoe is het mogelijk? Dan doet hij niks. Hey, kom. Miauw. Miauw. Oh, miauw. Miauw. Y tengo una otra piedra que cogí ayer y voy a coger uno por aquí también. Este lo cogí por una montaña que queda 600 metros, creo, algo así. Y tengo que coger uno de por aquí. Y tengo las uñas que ya se crecieron.
Ayer el gato de Nick me pasó una pata en la cara. A ver si lo puedo agarrar. Está detrás de mí como para acariciarlo. Miau. Miau. Come. Miau. Hey, miau. Come. No me deja. Y este es el baño de Nick. Un titri. ¿Cómo se llama? Titri. Oh, kijk maar. Me encanta este baño que está afuera. Súper. No sé cómo se llama, parece los de... me encanta mucho este lugar. Es muy, muy, muy bonito. Y aquí tenían como una casita de gallinas. Y esta piedra me llevó hasta mi infancia, porque mi papá también tenía uno. Y allí plantan tomates. Y aquí era un kippenhok, una casa de gallina. Y aquí tienen como un gimnasio. Y aquí yo me voy a ver si me puedo sacar una foto. El señor gato falso está aquí. Mira, un rato se quiere caricia y después no quiere nada. Se levanta el... Mira. Quiere caricia, pero después se ataca. ¿Ah? Wat doe je? Un cracker con mantequilla. Me encanta la mantequilla. Ja. Zo herinner ik, wanneer ik 80 ben, zal ik mijn video's kijken. En hoe heet die Nederlandse man alweer? Hoe noem je die woord alweer? Ik ben het weer kwijt. Tire. Die tire man. Tire. Die kant of die kant? Wat? Ik kon helemaal een rondje lopen. Nee, het zit aan de andere kant maar wel boven. Echt helemaal niks te doen nu. Gewoon rustig, hè? Iedereen ligt op zijn bed. Iedereen ligt op zijn bed. Behalve Nick en Jern. Hier. Ik vind het grappig hoe Mai mijn naam zegt. Want zo zeggen echt Nederlander mijn naam. Ja. Journey. Wat is eigenlijk met een jurk? Ik had altijd Journey gezegd, maar mijn moeder had me gezegd, zij had de naam van een Nederlandse boek weggehaald, dus... Oh, daar komt het vandaan. Ja. Maar weet je, mijn zoon die in Nederland woont, heet Sjundrik. En hij had zijn naam gewoon daar gezegd dat nee, hij heet Sjendrik. En iedereen in Nederland noemt hem Sjendrik. Maar hij schrijft het Sjendrik, maar de naam is Sjundrik. Maar hoe schrijf je het dan? Sjendrik. Zo, hij zegt iedereen nee, het is Sjendrik. Maar het is niet Sjendrik, het is Sjundrik. Ik heb hem Sjundrik genoemd. En hij zegt nee, het is... Y ahora no sé cuál zapato voy a atracar. Bien colores. Muchos colores. Nick me dijo uno de estos. De cual llevamos el naranjado. Como un color así, no. No recuerdo. No hay ningún zapato en mi talla 41. Misschien hier. Oh, deze. Oh, misschien. Maar ik zie allemaal op maat 39 de grootste. Ja, dat is maar een voorbeeld. Of beter gaan we mijn voet eventjes afzagen. Lo siento, no hay nada en mi talla. Lo siento. Hoe zegt zij? Lo siento. Oh, lo siento.
sé cuál color. Si este o el azul. Este me parece más de mis colores de ropa. Of als ik naast elkaar zit. En Alicante no tienen el H&M Casa. Y aquí sí. Wow, y me encanta. Tienen cosas muy bonitas. Mira, qué cuchi. Me encanta. Los precios no están mal. Ay, me gustan estas cosas así. Necesito un laundry bag. Oh, y me gusta este. Muy bonito. Jaja. Smoking a cigar. Yeah, nice cigar. Ice cream cigar. Gek. Nick is gek. Ja, Nick 100%. is crazy. Nee, dat klopt, ja. Nick is een loco. Zeker als je met zo iemand omgaat, dan word je wel gek, ja. Ik mag je gek, nee. Jij gaat me... Tú me haces loco. Ja. Loca. Niet nunca. Disculpa. Cheers. Y vinimos a Little Aldi, mentira, Aldi. Daar komt de Japanner. Die kan later helemaal in stoppen. Wow, netjes. Ja, dat is ook. Het is helemaal goed. En nu moet je het zelf pakken. Ja, gaat hij over. Die Japaner gaat weg. De Japanner is weg. Dan komt hij hierop. Oké. En En daarna? dat doe ik net of ik bij een professionele bakkerij heb gewerkt. Doe ik die zak eromheen. Maar die van de Lidl, die werkt iets beter. Beter? Ja, die is dus hoger. Kijk, hier sta je in een kleine ruimte. Bij de Lidl zit je daar. Dat is een massief ding. Maar dit gaat ook. En je... Oh, die twee. Oh ja, die broodjes. Die panecillos. Mollete. Mollete. Hoe zeg jij dan mollete? Ah, goeie Spaans. En panecillos? Panecillos. Panecillos? Panecillos. Panecillos. En loco? Dat ben jij. Dat ben ik. Maar hoe zeg je dat? Nee, dat zeg ik niet. Loco. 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 Ik kom niet uit Engeland. Ja, maar jij is een pretzel. Nee, ik lust het niet. Oh nee? Nee. Wat dan? Zullen we een croissant? Nee. Die is goed. Ja, Ja. wat nog meer? Niks meer. Ah, toch niet één? Ah, doe toch. Nog één. Nee, maar nog één. Nee, ik hoef niet, echt. Ja, dan zit het. Nee, chocolade denk ik wel. Ik lust die dingen niet. Nee? Nee. Zelf als het een chocola is? Appel misschien. Nee. Nou, dit dan? Ja. Con Nick hay que tener la cámara siempre encendido porque siempre hay algo Algo loco. algo loco. Y así yo pierdo todos los mejores shots de la vida de Nick. Waar moeten we heen? Ik denk die afleiding wat je ziet. Oh ja, hier. Ik had haar met deze grote gezien. Oh, nou, dan neem je die. Zij voor wat te verdienen, want wij zijn gewoon in Valencia. Mijn contract was op. Oké. En toen ja, moest je. We gaan naar een Hollandse winkel. Vamos a un supermercado holandés. Son muchos tiempos que yo no vi estas cosas.
Wow. Todos son holandeses, wow. Cano's. Zo. Voor jou. Als je het ziet waar jouw oog op valt. Oh ja? Vind je dit niks? Vind je niet? Oh, dat is mondjes, hè? De viswond. Ik wil kijken wat ze hebben. Ja, nou, nee, niet twee. Wat als jij nou in Nederland en je zegt, oké, dat vond ik lekker. Ah, chocomelk. Die wauw, is het zo duur? Maakt niet uit, joh. Als het lekker is. Ze hebben echt van alles, hè? Oh, dit. Ah, zo duur nu. Ja, dat weet ik. Maar dat is met de tatio. Het was zo duur, maar het was niet lekker. Ja, dan is het kloot. Kijk, als het nou duur is en het is lekker, ja, dan blijft het hangen en dan is het goed. Kijk, deze zijn zo Ja, duur. maar dat is dan een geconcentreerd spul. Ja, ik lust die maar. 4 euro. Laat me kijken waar het een goede prijs is. Zelfs de liedjes. Karretje met Nederlandse producten. Hm? Niks van Spaans. Helemaal niks. Yo. No me puedo ir de aquí sin una piedra, así que cogí una de esas piedras que brillan por ahí y no me quieren dejar ir a mi casa. Son muy agradables, pero no me quieren dejar a mí ir a mi casa. Ahora tengo 2 piedras. Oye, gevonden. Ahora voy a ver si consigo algo que yo vi que Mike tiene de una rama, así para poner como en un matero o algo así. Y como yo tengo esas luces de Navidad, lo puedo usar. Pero yo veo las ramas, pero están alto. Oh, sí, yo veo uno que yo puedo coger. Veo uno aquí abajo también. Es que a mí soy loca con las cosas de naturaleza. De verdad, me gusta decorar la casa con cosas de naturaleza. Parezco una loca, sí. Oh, algo así. Sí, y me quito todas las hojas. Y tengo lo que yo quiero, porque quiero ponerle un matero y poner las luces allí. Sí. Sí. Se escuchan las abejas. Uy, qué miedo. No sé si ustedes lo escuchan. Yo veo. Son un montón. Hay un montón de abejas por ahí. No me quiero ir allí, tengo miedo. Se viene al lado de mí y después me ataca. Ayer me pegó muy duro. Mao. Hey. Wat een mooie katje ben jij toch? Ja, daar ga je wel, hè?